Griekenland op je gemak 2023 van de NKC. En we zitten helemaal onderin de derde vinger van de Peloponnnesos. En die streek die heet Mani. Op de camping Gition B. Een langgerekte camping aan een langgerekt strand. Vanuit de camping kun je gewoon over het strand fietsen. En dat doen we dan ook. We fietsen richting het dorpje Mravouni en genieten van de geweldige uitzichten. Wat een schitterende plek is dit hier. Ietsjes verder heb je het dorpje zelf, Gition, met zijn vuurtoren. Zulke uitzichten hebben we nog nooit gezien eigenlijk. Hè? Zo mooi. Alles blauw, blauw water, blauwe lucht. Het is echt Griekenland op zijn mooiste. Vijf kilometer ten noorden van het dorpje Gition, daar ligt een oud scheepswrak met de naam Dimitrios. We fietsen daar naartoe, het gaat naar beneden, het strand van Valtaki, een heel mooi terras. En dan wordt het tijd om dat schip eens te gaan bekijken. Er gaan allerlei verhalen over dit schip, maar het schijnt zo te zijn dat dat een jaar lang in de haven van Gition heeft gelegen voor anker. Er was geen kapitein meer, de bemanning was ontslagen en dat het toen om veiligheidsredenen hier naartoe is gesleept en gewoon achtergelaten. En nu is het een toeristische attractie. Het schip is 67 meter lang en is in 1950 in Denemarken gebouwd. Zeer indrukwekkend. We lopen weer terug langs de schildpaddennesten. Er zijn er hier nog al aardig wat van op dit strand. En dan komen we weer bij ons oude terras en bij de fietsen. En daarna fietsen we weer terug. Hier zijn we weer bij het stadje Gition. Een hele mooie plek. Mooie uitzichten. Het water is hier glashelder. En hier zie je de route. Eerst over het strand. Gewoon met de fiets. En dan komen we iets noordelijker. Komen we in het stadje Gition. Hier met de vuurtoren. En dan fietsen we 5 kilometer verder naar het noorden. Hier gaat het omhoog, uitzicht op het schip en hier dalen we af naar het schip. Een hele mooie tocht. Bij de camping, bij de toiletten, staat dit zwaluwennest op het punt van uitvliegen. De ouders zijn druk in de weer. Ze schrikken een klein beetje van de filmer. Wij nemen trouwens een rustdag 's ochtends. We gaan zwemmen in het zwembad, heel luxe. Tony gaat ook nog de zee in. En douchen in de buitendouche. 'S Middags hebben we een zogenaamd running dinner. De 21 koppels worden verdeeld in koppels van 3. Elk koppel kookt een gang en samen wordt er dan gegeten. Wij doen dat samen met Rob en Trace en met Dini en Winnie. Geweldig lekker gegeten, hartstikke gezellig. Ik heb een foto gemaakt. Dat is vanille met Jamaica rum. En op het eind gaat het helemaal los. Proost!
Maar het restaurant van de camping zelf, er is ook helemaal niks mis mee hoor. Op deze avond is er een barbecueavond. Kali Orexie betekent eet smakelijk. En we komen in contact met een Nederlands stel dat niet tot onze groep behoort, Arie en Els, maar het wordt een hele gezellige avond. Vanaf hier nog de groeten van ons. ...21 juni wordt weer een reisdag. Goedemorgen. Ik heb het een beetje in de strot. Komt door de airco denk ik. Het is bloed en bloedheet. Het is nu al iets van 30 graden of zo is er buiten. Maar we verlaten deze mooie camping. We gaan over de berg richting het noordoosten naar een nieuwe camping waarvan ik de naam even niet meer weet. Weet jij wel hè? Ja, het is vandaag 21 juni en we gaan van Giethoorn naar Assini. Ja. Door een heel mooi berggebied naar camping Triton II. Juist. Wat een mooie rit. Ik hoop het. Ja. Onze eerste stop is in het bergdorpje Kosmas. Zeer smalle weggetjes en hier staan nog meer groepsgenoten. En als wij aankomen gaan Dini en Willy net weg. Maar die komen we straks weer achterop onder andere omstandigheden. Het gaat weer verder door de bergen, zeer spectaculair. Achter ons rijden Peter en Marie-José. We kennen de campers inmiddels. Daar stonden Willy en Dini. Met onze assistent reisleiders erbij. En er staat ook een klein Grieks autootje bij. We moeten doorrijden, maar wat zou er aan de hand zijn? Hier in het dorpje Leonidio, daar horen we het. Ze hadden een touché met de spiegels met het kleine autootje. En die spiegel van het kleine autootje was helemaal aan het diggelen. En onze assistent reisleiders die hebben dat akkefietje perfect opgelost. Het laatste stuk gaat weer helemaal langs de zee. Hier wordt vis gekweekt, zogenaamd aquacultuur, gesubsidieerd door de EU. En hier komen we bij de camping Triton II bij het stadje Drepano in de streek Assini. Hier zie je de route. Eerste stop bij het plaatsje Kosmas. Dat is hier eventjes iets verder. Komen we bij Leonidio. En dan gaat het helemaal langs de kust omhoog. We verlaten de streek Mani en we komen in Assini. En hier zijn we bij Triton II. Ook nu weer een hele mooie camping. Ruime plekken. Elke plek heeft zijn eigen waterpunt, zijn eigen stroompunt. Het heeft veel schaduw. En ook het sanitair helemaal top. Iedereen die aankomt wordt van harte welkom geheten door de reisleiding. En zeker deze, want Irma is jarig. In ons volgende filmpje maken we onder andere een excursie naar het eiland Hydra.